En? Hoi. Hier ben we in de vorige vlog eindigen. Reuros. Dieter die had de morgens betiet een hut haar vol shirt hellen. En daarna ben we weer onderwijs. Het waar liep het gries. Maar de temperatuur die valt eigenlijk best voor mij. Het is super warm. Zoals ik in de vorige vlog al zei, rieden we richting het noorden. We gaan langzaam richting Oslo. Onderwijs komen we naar een parkje in en dan gaan we even te keuren. Nou ja, even. We gaan een route uitzocht van 8... herstel. Dieter had een route uitzocht van 8 kilometer. Ongeveer, hè? Het is ook griezelijke wierd en we moeten ons nou en dan echt rare dingen uithalen om geen snoek te vangen. Of gewoon zo nou en dan een ben trots zien natuurlijk. Krijg de andere kant even om. Maar dat dat vaak beter is echt maar de vraag, hè. We zijn net vrienden gehad te vangen, maar dit betekent wel een uitdaging, hè? Het mooiste is natuurlijk als de ene er al oer is en de oren aan de andere kant steen kan te geniezen. En stiekem vanzelf hoopt dat het mis wordt, hè? De eerste angst. Nee. Oh ja, excuus. Maar we moeten natuurlijk ook eten zo nou en dan. He? Zo 8 kilometer maar. Dat wordt wel een uitdaging. Een uitdaging wordt het zeker. Maar de natuur is hier prachtig en dus de uitdaging wel wurg. Dit is best op een ander planeetje. We moesten de rode bordjes in de gaten houden. Maar dat is dan net zo makkelijk dat je denkt, hè? Zet er steeds goed. Maar een stukje natuur bij van je op iedere hoek denken van daar wil ik wel een foto van. Hè? Maar we gaan een route van 8 kilometer. En ja, je mag wel. Nou, de boswachter die kan natuurlijk niet. Dus ik denk dat ik het ook maar doe. Dus maar hopen dat we erop blijven. Ja, dat het wel goed komt. Ondertussen begint het eigenlijk langzaam te regenen. Nou, dat is mooi, want het is heel sappig. Dus ik kan dit bos goed broeken. Not.
paard is weer begaanbaar. Het zit echt midden in het bos. Dan gebruiken ze dat voor te jaaien, denk ik. Want dan zoeken we net weten wat je hier maakt. De boswachter is bang dat we op het verkeerde plak zitten. Ik denk het net, dit is een mooi paard. Dus we komen verder ergens. A few moments later. Hey, een déjà vu. We hebben die huisjes. Wel verkeerd rond. Ja, we houden maar 8 kilometer. Dus dan doen we nou zandje of zo. Het is op een fiets ook altijd hetzelfde, dus altijd meer als plant. Niks. Het is die boswachter hierachter, zeg je. Verdorie. Ja, ja, wat hè? Oh, hij woest er graag mee mee. En door. Het lijkt erop dat we de route weer voelen, hè? Maar het wie net echt duidelijk, ja? Oh. En verderop alweer een reed kruis. Nou. Net hoe duidelijk had het waren, maar dit is wel heel duidelijk. En door. Lietse stapjes. Ik krijg dat je denkt, we kennen het volheger. Wol. Ja, ik meen net hier meer van dit, hè. Dus dat doen we dan ook net. Kom, wat een stekje. Van boven liep het zekere oorzaak dan verwacht. Het lijkt wel in een rare planeet. Het is uiteindelijk wel iets meer worden dan 8 kilometer, ja? Makkelijker. Maakt het niks. Zo, dit vond Dieter wel heel erg leuk. Wij gaan weer verder. Die hak erop. Kom hè? En anders zo. We zijn natuurlijk nog steeds in Noorwegen en net in Frankrijk. We zoeken een mooi plakje voor de nacht, zodat we de Orendeis trok kunnen naar Oslo. Dit is dus plakje worden voor de nacht. Hier verblijven we en morgen gaan we terug naar Oslo.
binnen in Oslo. We parkeren ons knauwske op een parkeerterrein waar we ook de jongen oernachtjes zullen. Met het openbaar vervoer gaan we naar de stad. Ik ben in Oslo, de capital city. Een beetje groter hier als in Bergen. Ja, Bergen is ook al een grote stad, maar dit is de... Even een beetje meer. Ja, en het is onvoorstelbaar, want we treffen het opnieuw, maar het waar. En zoals het bij ons altijd al gaan is, had het warm van het kerkje hier binnen, zullen we krijgt even binnen. Zo eigenlijk bij deze. Dit is echt het tjerkenwargel wat je me nou jaren. De organist is even aan het oefenen. Fort Akershuis. De bouw was start in 1299. En door de jaren heen had het Oslo altijd weten te beschermen tegen indringers. Er zijn al verschillende verbeteringen uitgevoerd en in de 19e eeuw rekken het fort zijn militaire betekenis kwijt. Het was een bestuurlijk centrum voor het leger. Op dit moment is het fort te bezichtigen als een museum. Na je weekend bezieken we de stad verder. Van nou, maar we bedankt voor het zien en doe even een toemkom heen als je hem deze video leuk vindt. Oh ja, en zet er even een reactie onder. Vind ik altijd leuk. Word abonnee als het kan. En dan zien we hem de na je weekend weer. Want dan ben we weer op paard en dan beginnen we weer in Oslo.